De Nijmeegse schrijver, dichter en vertaler P.H. Winkels staat centraal in een expositie die te zien is in de Nijmeegse bibliotheek. De expositie is er ter gelegenheid van zijn 40ste sterfdag op 16 augustus 1977. Ik kijk er meest naar uit dat jonge mensen geïnspireerd worden door de wijze waarop hij geleefd, maar vooral gewerkt heeft. En dat hij op het gebied van literatuur heel breed is geweest. Hij vertaalde bijbelboeken, bijbelvertalingen deed hij. Maar hij schreef ook songs samen met Herman Brood. En in die breedte zeg maar van literair werk is hij uniek. En dat is ook de reden dat Wintertuin, Literair Productiehuis, een PH-winkelsprijs heeft ingesteld om jonge mensen en organisaties ook te inspireren om net zo breed als H-winkels bezig te zijn met taal en literatuur. Ja, we gaan samen even, zodat het eens een beetje opvalt. Ja, dat doen we netjes. Hè. Ja. Oh, ja, kun je nagaan hoe vaak je bed moet. Gewend aan huishoudelijke taken die twee heren. Ja, dat wou ik maar even zeggen. Hè. Ten slotte dit, die dubbeltentoonstelling die we nou gaan meemaken en onze praatjes daarbij, die geven dus inderdaad weer, wij zijn de oude vrienden toch wel zeer onder de indruk nog steeds van dat hij er niet meer is geworden, dat we hem missen nog altijd. En ja, er zijn heel veel meningen en kritische meningen zelfs over P. Maar voor ons was het altijd een goede vriend. Ja.